Normaal gesproken hebben we nou dus onderwijs geweest en hebben we een heel product nabrengen maar een uur, na Koningsdag. Ja, en nu ben we op de zaken gegaan. En wat laatste klusjes, wat onderhoudsdingen die we van winter net doen konden. We schilderden de stielconstructie en we vinden maar wat klusjes uit. We hebben maar de NOW-regeling en alle regelingen die er nog zijn. Ik heb een heel schof vooruit. Alleen nog ja, kleren, het is eigenlijk tjenstrijdig. Normaal zit je op deze dagen te praktiseren in de planning van hoe krijg ik het allemaal voor elkaar en hoe krijg ik het van A naar B. Ja, nu is het gewoon zo van ik ben eigenlijk blij dat het Koningsdag is, want dan hoeven we een dag minder te werken. En dat is eigenlijk in alle principes in natuurlijk bij ons. We hebben wel jongen met ons eigen materiaal wat we doen kunnen, maar er is eigenlijk weinig wat wij met ons materiaal doen kunnen, omdat het van grotere evenementen is en voor dwarffeesten en dingen. Dus dat kunnen we ook net volle mij. Maar het is, ik ga hier net wel heen bellen. Dat mensen misschien werken voor een chauffeur of allerhande zaken. We hebben me helpen kunnen eventueel. Want die jongens willen wel graag wat doen. Dus zou maar wat proberen om in ieder geval de jongens onder de gang te houden. Toevallig hier kreeg ik een telefoontje van een mevrouw die had een winkel. En die zei van ik wil heel graag weer riepen, want ik ga geen omzet. En haar winkel weer te iets. Dus ze zei kan ik eventueel daar een tentje bij ons zetten of iets. Om toch die oorlogmeter te krijgen. Ja goed, en dat ben ding, daar hebben we natuurlijk ook voor. Want ik bedoel, dan kunnen we daar misschien wat in betekenen voor de mensen. Wij hopen dat in ieder geval de regering aan zijn site als het iets beter gaat. Van kunnen we misschien lietsere evenementen doen met aanpassingen of iets. Zodat in ieder geval de mensen waar ergens net tak kennen. En zoals ik zei, de gezondheid gaat voor alles. Alleen dat je dan toch nog iets ondernemen kan. En dat je in ieder geval lietse dingen doen kan. En dan zien van hoe dat gaat.